Welkom op Griene Strand. Dit is Ska-route op Oeral. Juster zeggen wij hoe de glashouder haar eigen vertaling maakt van de economische crisis door het thema yield te onderzoeken. De peergroep zit een beetje op hetzelfde spoor. Zij onderzoeken met het publiek of ruilhandel een oplossing is voor de crisis. Mats Wittermans speelt mee in deze voorstelling. Katsenklop, katsenklop. Kom, we zijn er bijna. Heel even. Heel even. We zijn er bijna. We zijn er bijna. Auw. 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 Ja. Oh. Ja. Ja. Ah. Hey Mats. Hey, Nou, lekker Eeske. dankjewel. Dankjewel. Je bent hard werden. Ja, afgelopen donderdag. Van een zoontje. Ede Peke Wittermans. Oh, Ja, geweldig. wat een mooie naam. Ja, geweldig. Geweldig. Maar dus echt die timing weer bloedspannend. Het was een hele spannende timing. Ja, hij was 3 weken te vroeg. En ik ben hals over kop naar de vaste wal gegaan. En mijn heid heeft het overgenomen. En, een Joop paar Wittermans voorstellingen, ja. sprong voor die erin. Ja, die gaf meteen een sms van, nou, ik kom de rol wel overnemen. Die heeft 1 dag gerepeteerd en de dag daarna meteen 2 voorstellingen gespeeld. De voorstelling Ruilen van de peergroep is naar goede oeraltraditie hartstikke interactief. En neer viest zo'n enthousiast publiek als op Skielge. Nog heel even, dames en heren. Op de marktplaats zal maar het publiek onderzocht worden of ruilhandel een gadelijk alternatief is voor uw yield- en bankeconomie. Mats speelt hierin de rol van de hosselaar. De handige jongen met verstand van yield, lenings en zakendwaan. Ik ben Lodewijk, de crisisdokter. Jullie hebben crisis. Goed, wat ze er niet bij vertellen is wij Nederlanders, wij allemaal, dus u ook. Wij worden rijker van de crisis. Een hele grote koffer vol met poen. Ondertussen beziekt de man van de ruilhandel op innemende wijze het publiek riep te maken voor het ruiljen. Mevrouw Ruilen begint met contact maken. Weg is de mogelijkheid om vanuit een anoniem kantoor in New York miljoenen weg te sluizen naar een bankrekening in Zwitserland. En dan gaat het los. Wat hebben mensen zelf als ruilhandel aan te bieden? De voorstelling is opgebouwd rond een paar toekenopdrachten. Ruilronde 2. U heeft behoefte aan kip, eieren en cranberries. Ruil uw product tot uw behoefte bevredigd heeft en een dienst. Ik heb bonen, wie wil de bonen? Wie heeft er kip? Wie heeft er Ik heb bonen, ik wil mijn bonen ruilen voor water. Voor wat anders. Een boon voor een spijker. Het publiek doet heel erg gezellig mee en wordt ook heel fanatiek. Het is ook een beetje een soort sociaal experimentje met z'n allen. En ja, er komen hele leuke dingen uit. En wat kan het publiek zelf ontjeesten bedenken om als ruilhandel aan te bieden? We kunnen oppassen voor mensen die kinderen hebben. Ja, dat is ook nog een Of voorstelling. een hond uitlaten. Ik heb een verhaal. Zij is ghostwriter, kan mijn verhaal beter maken. En zij kan heel goed luisteren. Geweldig. Ja, dat is een hele fijne... Ja, sinds we Floris van Delft is de architect van dit hele verhaal. Iedereen wordt een soort klein kind en gaat ervoor om te winnen en om zo snel mogelijk te krijgen wat hij nodig heeft. En je ziet mensen, en alles is geoorloofd, dat zie je eigenlijk. Je ziet mensen allerlei tactieken verzinnen, dus dingen stelen, dingen proberen zo goed mogelijk uit te onderhandelen. Iedereen wordt heel creatief ervan. Wat vond u van de voorstelling? Helemaal gaaf.
ontzettend leuk om te doen. Ik vond het ook heel leuk om het om het zo te begrijpen op deze theatrale manier. Hartstikke leuke manier. Zou u voor een ruileconomie zijn? Dat is wel lastig, want ik zit in de financiële wereld. Dus u vraagt haast eigenlijk zeggen in hoeverre ik mijn vertrouwen heb in mijn eigen vak. Ja, inderdaad. Geloof me nou maar, het is de ruilhaalblues. En luister naar dit verhaal, het is de ruilhaalblues. Hij ruilde alles bij elkaar. Pannenland is 5000 dakpannen op het strand. Het is pure poëzie, maar het is ook een experiment. Om Sjen te letten moest mijn kunst naar je landscape vormen kist. Ik ga jullie meenemen, de duinen in, en dan vertel ik het verhaal wat hierachter zit. We hebben prachtige oostenwind gehad de afgelopen maanden. Pannenland staat er nu 50 dagen, hè? 50 dagen, het eerste gedeelte. En daarin is steeds de wind doorheen gegaan, zijn duintjes liggen erin. En dat verplaatst zich continu. De Pannenland maakt het duinvormingsproces zichtbaar en dan met name de zandverplaatsing. En eigenlijk blijft deze duin en die andere ook, die blijven eigenlijk door dat pannenland blijven ze meer op hun plek liggen dan normaal. Normaal zouden ze al lang verder zijn gaan lopen, dus ze worden een beetje vastgehouden. De eerste avond, en toen was de maan, die was daar in een klein cirkeltje, half cirkeltje, in de kleur en de vorm van de dakpannen. Ik denk, hé, dit is landschapstheater, zelfs de maan doet mee. En waar het dan om gaat, is dat je dat op die manier durft te zien. Voor mij gaat het over die poëzie van het leven. En natuurlijk moet je heel veel dingen doen en dat is allemaal belangrijk. Maar dat is toch wel, als ik dat kan bereiken, dan vind ik dat heel erg mooi. De zee blijft stijgen, dat blijkt uit de metingen, toch? Dan moet je zand blijven aanvoeren op het hele eiland, want anders dan wordt op een gegeven moment het hoogteverschil te groot. En dat is dan wordt het uiteindelijk risico groter. Dus je moet als het ware blijven meegroeien met de zeespiegel. Nou, en dit culturele landschapsontwikkelingverhaal, Sense of Place, kan mogelijke experimenten genereren die als breekijzers kunnen functioneren om tot nieuwe oplossingen te komen. We hebben een prachtig landschap hier, daar kunnen we veel meer mee. Wij willen ook dat cultuurtoerisme uit heel Europa hier naartoe trekken, omdat het gewoon voor het noorden van Friesland, het noorden van Groningen, economisch gezien van groot belang is. En natuurlijk ook de Wadden op een unieke manier even in de picture zet. Nou, dat is eigenlijk wat we samen met 2018 willen ontwikkelen. Alleen, dan hebben we de komende 5 jaar nodig om hier als laboratorium van alles uit te zetten, alles uit te proberen en te laten zien wat je er dan mee kan. Dit weer oral op Tongersje. Morgen zullen we met Laurens van den Akker naar de voorstelling Crash. Een voorstelling die erin batst. Dankjewel voor het zien en tot morgen.